We zijn bij het dorpshuis in Nieuwvliet en vandaag heeft het kindercomité een activiteit georganiseerd, Back to the Flintstones. We gaan allerlei spelletjes doen in het dorp met de kinderen. Dat is voor de kinderen uit Nieuwvliet, maar ook uit buurtdorpen zijn ze van harte welkom. We gaan pijl en boog schieten, we gaan katapult bouwen, we gaan een kompas maken. En we hebben deze Flintstone auto speciaal voor deze activiteit gemaakt. En wat deden de Flintstones? Dinges opeten! Ja. En wij gaan straks met z'n allen op avontuur door Nieuwvliet. En dan gaan we terug naar de oertijd en dan gaan we dingen doen die de Flintstones ook deden. Maar jullie hebben natuurlijk eerst wel een beetje honger na zo'n lange schooldag. Wat wil jij op je dino? Wat wil jij op je Sander van de Heren. Nou. 1, 2, 3. Heb je elastiek over op schieten? Ja, ja, alle dingen nog vast! Ja, oh die blijft hangen. Netjes. Keurig. Wat vond je het leukste spelletjes? Ik denk het pijl en boog schieten. Die ene met die auto-dinges. Ik vond de pijltjes schieten. Boogschieten. Ik ben Maud Valks en ik kom uit Retragement. Ja. Nou, eerst woonde ik hier heel dicht bij Nieuwvliet, een beetje buiten Nieuwvliet, maar we zijn verhuisd naar Retragement. Ik ga het proberen.
Wat vinden jullie van deze dag? Eigenlijk heel erg leuk. En je leert ook heel veel dingen van vroeger. Ja, ik vind het ook heel erg leuk. En ja, ik vind het gewoon leuk. Wat vond je het leukste spelletje? Ik vond ze eigenlijk allemaal leuk, maar ik vond dat spelletje het leukst. Ik weet niet meer, ja, water vervoeren en zo. En nog boogschieten. Met de Flintstoneswagen. Ja. En jij? Ik vond de Flintstoneswagen ook heel erg leuk. En de hutten te bouwen. En het boogschieten. In welke groep zitten jullie eigenlijk? Ik zit in groep 5. Ik zit ook in groep 5. En gaat het goed op school? Ja, Ja, het gaat goed, want we hebben gisteren geschiedenistoets gehad. Dus dat ging wel best wel goed, ja. En wat vonden jullie van deze spelletjesdag? ik vond het heel erg leuk. Heel goed bedacht ook. En ik vond het een hele mooie wagen. Heel goed nagemaakt. En de spelletjes waren echt heel erg actief en leuk. Ik vond het superleuk. Kan je nog iets meer vertellen? Ik vond het superleuk. Ook de wagen goed nagemaakt. Ik vond de tenten maken heel leuk. En vooral vond ik de rest ook nog wel leuk. Ik vond het best wel leuk. Die dino-schilder vond ik ook echt heel leuk en heel mooi. En ja, die perlenbogen die zijn ook heel goed nagemaakt. En die wagen ook echt heel goed nagemaakt. Wat vond je van de hele dag, hoe het georganiseerd was? Ik vond het heel leuk georganiseerd en ook makkelijk met de namen van de teams. Tyrannosaurussen, dit, dat, zo. Vond ik het heel grappig. En dan ook dat je met eigenlijk 2 verschillende teams die in één groep zaten, dat ze samen het schoolplein deden, samen de muziektent. Zo vond ik het ook wel mooi handig geregeld. Onze volgende activiteit is op 12 juni bij de Nationale Buitenspeeldag. En dan hebben we hier weer de funbus waarmee we lekker met z'n allen buiten gaan spelen.